Wat maakt ons mens en hebben we een lichaam nodig om mens te zijn? Ja, dit is wel het mooiste geluid wat er is. Elektrisch, maar ook analoog. Het klinkt een beetje als een soort van vonk, maar het heeft ook iets heel organisch. En de beweging vind ik heel mooi. Het is eigenlijk een soort icoon geworden in mijn werk. Dus ik heb 20 jaar geleden of zo heb ik het een keer gebruikt als geluidseffect in een stuk. En sindsdien zit het eigenlijk in elk stuk. Een soort ruisje voor en een soort gepruttel na. Dus het is een soort breder geluid. Ja, het is heel organisch. En het is natuurlijk ook heel primair. Ik denk dat we als we een brekende tak horen dat onze angst, het angstdeel van onze hersenen in werking treedt. Dat er een wild dier in de buurt is. Dus dat heeft ook iets heel bazaals, wat ik heel mooi vind. Won't get back to me. If I can hang on, forgiving me with second word silence. My love will let me go. Second word. Er zijn natuurlijk grote thema's die wel vaker terugkomen in mijn werk. Individu versus omgeving, sterfelijkheid, eenzaamheid. Het spelen met alter ego's. Dus dat kan zijn als ik film gebruik op het podium, dat daar de zangers geconfronteerd worden met hun alter ego. Maar ook in het geluid. Als ik een stuk maak voor instrumenten en elektronica, dan is die elektronica vaak gebaseerd op de klank van het ensemble. Dus het ensemble wordt als het ware geconfronteerd met hun eigen geluid en moet daar weer op reageren. Dus dat is ook een soort mens versus machine-achtige situatie die ik heel interessant vind. Zijn dit bliksemschichten? Wat zijn Nee, dit? dat is eigenlijk een rinkelende telefoon. Ah! Ja, ook aan het begin. Ja. Ah! Zijn dochter probeert eigenlijk het hele stuk hem te bereiken. Ja. Het moet heel erg even en mechanisch zijn eigenlijk. Gaan we het proberen? Nou, die is het beste. Klinkt wel het meest als een telefoon. Yeah, maybe I should tell you a little bit about the piece. So it's going to be a music theater piece of about an hour. In The Book of Water zien we een 73-jarige oude man die gevangen zit in zijn huis. Want er zijn enorme regenbuien zijn er buiten. En je voelt eigenlijk door de ramen de hele tijd dat de wereld aan het eroderen is. Er zijn landverschuivingen. Maar hij is zelf ook steeds vergeetachtiger. Hij heeft moeite met dingen herinneren. Hij gaat alles wat hij nog weet op briefjes schrijven. En zijn wanden komen vol te hangen met briefjes. Als ik componeer, bedenk ik eigenlijk ook meestal al het filmscript. En ik denk na over de podiumregie. Dus die 3 lagen, die maak ik eigenlijk op hetzelfde moment. Een continu spel van voorgrond en achtergrond. Dus soms zitten we alleen even naar de film te kijken, soms is de muziek belangrijk. En omdat ik dat zelf doe, heb ik dat helemaal in eigen hand en kan ik dat al tijdens het maakproces bepalen. Ja, daardoor zijn die lagen zo onlosmakelijk met elkaar verbonden.
Sometimes I write notes about things I believe I know, without consulting the encyclopedia. But that's fine. No, it really isn't. I'm sorry. No, I've got to do this without it being twisted. dat is wel een beetje wat ik vaker doe in mijn werk. Dus ik probeer om de fysieke ruimte van het podium door te zetten in de film. Dat het eigenlijk één wereld wordt. Ik vind het randgebied tussen leven en dood heel interessant. Omdat je daar kunt terugkijken op je leven en kunt wegen wat er belangrijk was. En ik vind dat een heel interessant perspectief voor een personage in mijn werk. Back streets of waking. Amber! Back streets of waking. Spending eternity with that man. Spending eternity with that This point Sam will be talking on stage, so it's just background for Sam also. I'll leave the chair for you like this so you can yes, sit in. good. Be careful, there's one that sort of comes off a little bit, yeah. Be careful, it's tricky. It's like this production basically, it's symbol for this production. Die frames dat worden ook een soort portals naar een andere gedachte, naar een andere herinnering. Je zou die doeken kunnen zien als een soort verbindingen in je hersenen tussen herinneringen, tussen dingen die je nog wel weet en niet weet. En zo worden ook de lijntjes op het podium uitgelegd. Dit zijn ook een soort symbolische lijnen, ze mogen er niet over lopen. Dus het podium wordt eigenlijk ook opgesneden in kleinere vlakken, waardoor de bewegingsruimte steeds kleiner wordt. En eigenlijk de verbindingen tussen de dingen die je nog weet en niet weet verwateren. En we hebben dan een 3D-scan gemaakt van de zolder. En die heb ik helemaal 360 gecaptured. En daar gaan we de acteur dan weer inzetten achter het bureau. Isn't he scared of... He had a stroke, yeah. Oh, he had a stroke? Yeah. Ah, yeah. If I don't, yeah. If I don't write him down, I'm afraid I forget. Yeah. And then you look around and then go back to the window. Okay. Yeah? If I don't write things down, then I fear I might forget them. Cut. Like a crash. Sorry, we crashed. okay. We crashed here. You were great, but we crashed. Ik vind unreality interessanter dan reality, omdat
je in VR dingen kunt doen die je op een podium van een theater niet kunt doen. Dus je kunt een decor binnenstebuiten laten keren. Je kunt spelen met de tijd. Je kunt in één knip naar een hele andere locatie gaan. Eigenlijk heel filmisch. Maar dit alles met jou als publiek, als enige toeschouwer en als enige deelnemer aan die ervaring. En dat maakt het zo bijzonder, omdat het wordt heel persoonlijk daardoor. Het fenomeen dat je jezelf kunt veranderen en dat je eigenlijk een versie van jezelf kunt maken die je op dat moment wilt zijn, vind ik wel interessant. Dat je jezelf opnieuw kan uitvinden eigenlijk in VR. Je hebt eeuwig leven als je jezelf digitaal laat uploaden, maar word je daar gelukkig van? Want er is geen eindpunt meer. Dus het gaat ook heel erg over die grens tussen leven en dood. En als je dat maar verlengt, wat gebeurt er? En wat doet dat met je? Action. Come and see for yourself. En er gebeurt natuurlijk heel veel in de gamewereld in VR op het moment. Maar de kunsten blijven een beetje achter. En ik vind het belangrijk dat wij als makers ook meehelpen aan de metaverse te bouwen. Dat is Come and see for yourself. Die verbeeldingskracht, dat zit wel echt diep in mij. En dat was al in mijn jeugd aanwezig. Ik wilde altijd dingen maken en ook vooral nieuwe werelden scheppen. Voor mijn ouders dan een soort van Dalhof maken in de woonkamer, waar ik dan ook met de cassette recorder geluidseffecten bij ging opnemen en waar je dan erheen moest. A bit smaller, so I'll fold it around the... Three, echoes that. Shrill as a hammer striking on loose metal, setting up a whirring, fluttering echo, louder than the peal itself. 3:10 p.m. Rain as a hissing sound in the leaves of the chestnut tree. 4 p.m. No rain, just ivy dripping. We hadden bedacht dat we dat skelet op een bepaalde manier zouden gaan maken. Alleen dat blijkt eigenlijk niet te werken zoals wij dat wilden. Die software werkt gewoon nog niet zo goed dat we het kunnen gebruiken. Dus de developers zijn zelf code aan het schrijven om dat in eigen hand te houden. Ja. Dus dit is nog plek 1 toch? Waar we nu naar kijken? Stuk 2. Je ziet echt ook dat best wel verschillende texture. Ja. Een ander soort lichting. Please, have a look yourself. If I don't write things down, I fear I might forget. Ik denk dat ik meer vragen stel in mijn werk dan antwoorden gegeven. Het publiek probeert om naar een bepaalde kant te laten kijken, zonder een soort van oplossing aan te reiken. Ik leef denk ik wel meer in de toekomst dan in het nu. En altijd bezig ben met vooruitkijken eigenlijk. Ik zou absoluut niet alleen in VR willen werken. Het is een soort extra gereedschap in mijn kist waarmee ik een bepaald soort verhalen kan vertellen.
Ja, soms heb je gewoon een strijkkwartet nodig en soms een orkest en soms 3D-film en soms VR. Dus dat hangt heel erg van je idee af en van je verhaallijn af. Between